Het is te vroeg. Het is te vroeg. Oh my god. Kijk, ik ben net wakker. Zo. Ik heb geen make-up aan. Woke up like this. Mijn haar is in zo'n halve staart. Oh my god. Het is nu momenteel 6:23. Ik ga vandaag naar de zee. En ik ga straks meer uitleg geven als mijn mannelijke ochtendstem weg is. Oké, ik ben nu net klaar. Ik zie er echt uit als een lijk. Het is nu namelijk iets voor 7 uur. Ik heb in een paar minuutjes mijn bus voor dan mijn trein te nemen. En ik ga dus eerst naar Gent mijn laatste examen gaan afleggen. Yes. Dan kom ik naar huis en moet nog heel mijn valies maken, wat dat super leuk gaat worden. En dan rond de middag ga ik vertrekken. Het is momenteel echt nog redelijk hard aan het regenen. Ik weet niet of je dat kunt zien. But it's not that fun. Like, I don't like this. I don't want it. Ja, oké, dus die broek moet niet nat worden. Oké, dan ga ik nu vlug mijn paraplu gaan aan die boom ligt. En binnen 2 minuten heb mijn bus, dus ik moet echt nu vertrekken. Oké, dus sta je nu aan mijn bushalte. Ik ben gelukkig op tijd. Maar kijk, een hondenweer. Snap je hem? Hondenweer. Het loopt daar hond. Oh, hilarisch wel. Kept riding, rolling purple haze, moss up. Killers on the corner, gang signs getting tossed up. Kept riding. Hey, ik ben net op school. En Steffi is er al. We gaan buizen. Ja, Steffi gaat buizen. Oké, ik ben dus al buiten. Het was eindelijk vrij tot zeer vroeg klaar met mijn examen. En ik heb hakken aan. Dat is niet zo leuk, want ik zat helemaal achteraan en omdat ik zo goed klaar was, dus ik wist gewoon nog shit duidelijk. Iedereen kijkt sowieso al dat je passeert, zeker bij hakken en dat was niet leuk. En iedereen in de auto zit te kijken met mijn fuck you, ik heb heel niet kijk maar allemaal. En mijn bus is daar en ik heb mijn bus gemist. Jee, fantastisch, wauw, oké, dat is mijn bus, yay. The words of a broken heart is just emotions taking me over. Dus ja, normaal ik naar het station, maar ja, vloggen is belangrijker. Oké, ja, vloggen is dus niks voor mij, dus ik ben alweer een heel stuk vergeten vloggen al. Maar wat is er allemaal gebeurd in de tussentijd? Dus ik was toegekomen in Kortrijk, daarna ben ik met mijn ouders naar de Kwik geweest. Nu zijn we onderweg naar huis en ik moet nog beginnen aan mijn valies. Terwijl dat ik eigenlijk afgesproken had voor rond dit uur al op mijn trein te zitten naar Westende. Maar het is al niet haar. Oh my god, guys, you won't believe this. Oh my god. Oké, jullie weten nog de NMBS video, of jullie weten dat niet, zo niet, ga een keer gaan kijken. Video noemt mijn ergste dag ooit of zo, weet ik veel. Je weet nog die t-shirt dat ik aan mijn frustratie t-shirt. Ik heb namelijk een hoesje dat bij mijn t-shirt past. Ik ga dat nooit toe krijgen, ik zit mijn probleem. Ik heb weer veel werk gehad aan mijn valies, ik heb dat net getoond. Ik heb hem toegekregen uiteindelijk, maar ben ik 2 uurtjes later vertrokken dan dat ik gepland had. En het is mijn eigen schuld, mamatje, als je kijkt. Ja, maar ja, ik wil gewoon... Ben eindelijk na een half jaar aangekomen. Nee. Mijn haar trekt echt op niks meer, want het is nog altijd bijraard aan het regenen. Ik weet niet of je dat kunt zien. Kijk, dat is de Rudy. Rudy is onze chauffeur. Mijn mama heeft nog een cadeautje meegegeven. Ja. Kortrijk weten jullie allemaal dat ik van Bellini ga. Kijk, we zijn dus in de chalet. Dat is de valies van de rest. En ik ga op reis voor 6 jaar. Ik denk dat dat goed gaat komen. Tegen vanavond is dat op. En dat is hier Tumblr as fuck. Dat moest gewoon. De Tumblr. Ja, dus we zitten nu in de enige echte Rudy. En we gaan nu inkoop doen. Wil je dat meepakken? Zijn een alcoholieker? Mama, als je kijkt naar die video, ziet bij deze Steffi is een slechte vriendin. Ik neem de sticker. Flico? Ja, en de sticker is voor mij. De sticker is voor mij. Shotgun voor de sticker. Kom, we gaan het gratis eten zoeken. Laten we er maar winkelen. Doei. Je loopt dat zomaar voorbij, girl. Wat is het? Oh my god, het ziet er bijna goed uit. Ik ga beginnen met een patatje. Oh my god. Een stukje cookie. En we nemen de kip overal mee. Is dat gratis? Ja. Ja? Oh my god. Ik heb een warme kip. Dat is een betolerate.
Ja, als er iemand hipster wil doen, het is nu het moment. Oh my god. Steffi. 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 Pompoen en koriander, dat is het beste, Steffi. Steffi? Steffi? Steffi. Family pack. Oh my god, Steffi. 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 Oh my god, Steffi. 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 Oh my god, Steffi. Oh my god, Steffi. Nee? Oké. We kunnen hem ook wisselen. Bieke, we kunnen dat veroorloven. Pak maar mee. Dat kunnen we ook doen. Goede voor ons mee, Erik. Voor ons? Denk je dat ik alcohol drink? Ja. Ja, nou jij. Oh my god, ik dacht een appelsine. Oh my god, you're so dumb. Is dat zo met zonder dingen, hè? Dat. Met vruchtvlees. Dat. Dat. Dat is hetzelfde, maar in zakjes. Oh ja. Hij kiest. Hij zit de bazinnen. Yay. Nee, maar. Ah, dat is voor u. Nee, maar is hier niet. Ja. Nee, maar is hier niet. Ja, grap van de dag. Boeit mij echt niet wat we allemaal mee hebben. Dat is gewoon het voornaamste. Echt waar. Ja, weet Je moet dat echt proberen. Dat is de wereld. Beloning. Nee. Ja, Vince. Let op van de Rudy. Godverdamme toch. We maken nu een mixtape van een half uur. De ogen zijn nog niet open geweest, misschien nu? Ah nee. Kijk, de A-spoor, swuffertjes zijn daar ook. Hoeveel skaalnaast ben je mee? Hoeveel skaalnaast ben je mee? We hebben geen aspen mee. A-spoor. Hoe heet die mee nog doorheen? Waar is de chocolade op, alles is op. En waar is de limonade op, alles is op. Wie heeft zich daar nu verstopt? Het is meneer Zakop, alles is op. Zo mooi, ja. En Dank u. Nog eens de motivatie en de kop. Hé, waar is de motivatie? Heb die van Twitter gehaald? Hé, waar is de motivatie? Jap, jap, tralla, slap. Waar is de concentratie? Slap, slap, slapperlies, slap. Je hebt geen last van constipatie. Wat is de op je spatie? Got the eye of the tiger, dancing through the fire. Whoa, you're gonna hear me roar. Keteltje doet raar. Keteltje doet raar. Je moet er niet mee gooien, het liedje. Verpest voor Bieke, want nu hoort ze niks anders meer. Sinterklaas, je moet dat niet meer gooien. En kijk, het is nog erger geworden nu. Je heeft tussen de kasten zitten op mijn werk. Like, I really need blauwe duimpjes, because I really need a new charger. Even tussendoor, ik heb al een nieuwe lader, maar ik wil gewoon likes. En ondertussen is Janine bezig aan de spaghetti. En kijk, mamatje, ik weet dat je ook naar mijn video kijkt. Hè. Van nu thuis mag ik het nooit rauw gehakt eten. Nee. En wel, hier, kijk zij, wat dat je dochter doet. Hier zie, salmonella vobo. Hier ma. Zie je dat wat ik doe als ik alleen ben? Zie je dat? Rauw kapt, kijk. Kijk, dikke doos. Ik heb een mislukte in oren. Geen zin in mislukt niet hoor. Hij zijn lelijk. Ik wil jullie even meedelen dat wij een ziek zwembad hebben bij onze chalet. En voor de mensen die het nog zien, we geven dus een poolparty. Je bent allemaal welkom. Kom maar zwemmen in ons zwembad. Superleuk. Steffi, dat kan niet hè. Dat kan niet door de beugel. Wat? Ja, dames en heren, we zijn hier even achter de scherm. We gaan een boomerang filmpje maken. Van de Tug Life studenten die even Tumblr willen doen en er leerstof in de lucht willen gooien. Wauw! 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 Vervuiling! Call 911! Oh my god! Oh my god! Stort! We gaan nu filmen vanuit een andere positie. Vanuit kickforce perspectief. Doe maar. Ik heb ook iets wat opgooien. Ja, oké. 1, 2, 3. Ik was niet klaar,
doen. Special effect. Oh, ik heb niet gedrukt. Ah, ik heb mijn blaadje. Oh, ik heb mijn blaadje gevangen. Ja! 3, 2, 1. Ja, we gaan straks nog skinny dipping doen in de zee. Naakt zwemmen en zo. Monokini. Dus ja, dat was het voor vandaag, denk ik. Ik denk dat ik ga afsluiten voor vandaag. Het was een lastige dag. Maar anyway, bedankt voor het kijken. Je weet dat ik niet goed ben in vloggen, want dat gaat nooit beter worden dan dat nu is. Ja, maar het is gewoon zo. Volg mij zeker op Instagram. Ja, maar volg Steffi ook op Instagram. Als het echt moet. Volg de rest ook op Instagram. Ik ga de Instagram hier allemaal onder zetten. Volg Laura ook op Instagram. Ja! Ja! Kom je hoofd doen of ik ga je Instagram er hieronder zetten. Kom! Bitch. Ik ga straks... Nee, het is niet waar. Doe not care. Shout-out naar haar trui. Ik weet niet van waar ik tegen had. AliExpress. AliExpress. Shout-out naar AliExpress. Eigenlijk zou het wel cool zijn met schijf. Shout-out naar AliExpress. Woehoe! Voor mij toe op Snapchat. Geef een blauw duimpje van, had mijn kabel gezien en het is echt nodig. Iedereen zit raar te kijken naar mij, maar dat kan me niet zien. De links staan hieronder. Zeker ook abonneren. Haha, abonneren. Haha, kapot laag. Doei. Never ever meet another cracker so frosty.